Oh, wat een redding! Hallo allemaal, leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe video. Vandaag heb ik een battle. Ik ben hier in Eindhoven. Ik ben namelijk bij de Hertgang. Ik ga namelijk met een PSV-speler battelen. Ik ga natuurlijk nog niet zeggen met wie, maar dat krijgen jullie straks te zien. Hallo allemaal, met degene waarmee ik ga battelen is net aangekomen. En ik ga nu naar hem toe lopen en dan ga ik natuurlijk zoals altijd hem eerst voorstellen. Hi. Hi, kan je misschien kort voorstellen in de camera? Ik ben Jeroen Soet, ik ben keeper bij PSV. Nu inmiddels al 12 jaar bij PSV. Ik kom uit Vindam en ik hou heel erg van het spelletje. Oké, we gaan dus een battle doen. Maar zoals altijd ga ik eerst een paar vragen stellen. En daarmee ga ik nu beginnen. Kan je misschien een korte mop vertellen? Een korte mop? Je moeder is zo dik dat ze een boemerang gebruikt om haar riem om te doen. Oké, dat was even een voorproefje. Okay. Maar wist je al meteen dat je keeper wilde worden? Of was je eerst nog voetballer? Ik voetbalde eerst nog. En als het dan niet goed ging en we kregen veel goals tegen, dan wou ik graag keeper, want dan wou ik ze eruit houden. En als we niks scoorden, dan wou ik weer voorin om ze te scoren. Maar ik denk dat ik een jaar of 8, 9 was dat ik echt ging keeper. Oké. Ja. En wat is je grootste blunder die je ooit eigenlijk hebt gemaakt? Ik denk dat die vorig jaar op televisie is geweest. En een keer tijdens een jeugdtoernooi, in de kwartfinale op het toernooi, dat een bal echt door mijn handen liet glippen. Als je één speler van Ajax of Feyenoord mocht kiezen die wij PSV zou komen, wie zou je dan eigenlijk kiezen of niemand? Ik denk dat wij nu niemand van hun nodig hebben. Ik denk dat we een heel goed team hebben. Daarom staan we ook eerste. Ja, is goed. Wie is het grappigst uit je team? Mauro, de Braziliaanse jongen, is een grappige jongen. En ik kan met Jorrit en Marco ook heel veel lachen. Leuk. Ja. Is er nog een vraag? Ja, mijn mooiste redding. Niet alleen mijn blunder. Oh, oké. Nee, ja, grapje. Toch? Wat is je mooiste redding? Ik vond dit jaar wel lekker die bal die ik tegen Feyenoord pakte. Zodat we thuis met 1-0 wonnen. En ik heb een keer een hele lekkere wedstrijd in Madrid gespeeld. Dus dat zijn de dingen waar ik wel eens aan denk voordat ik het veld op ga. Wie vind jij de beste keeper van de wereld en waarom? Ja, David Gea vind ik wel een hele goede keeper. Op dit moment ook van de week maakte hij een fantastische redding. En ik denk dat hij al jaren op niveau keept. Dus daar kijk ik wel naar met veel plezier. Oké, dat waren alle vragen. Okay. Dus we gaan altijd 3 onderdelen doen. En we gaan nu het eerste onderdeel doen. En die ga ik uitleggen. Dat is goed, dan gaan we beginnen. Lekker warm worden, toch? Ja, we gaan penalties schieten. Ja. Maar daarvoor heb ik een speciale gast nodig. Oké. Okay. Kom maar voor. Hi, kan je Isa. Misschien goed voorstellen? Ja, zeker. Hoi. Hi. Hi, ja. Ik ben Arjen Heerland en wij hebben samen met Robin ook een YouTube-kanaal, Keepers Handschoenen TV. En ik heb zelf 10 jaar in het Nederlands zaalvoetbalteam gekiept. Dus het wordt wel moeilijk voor mij, want het doel is wel wat groter dan wat ik gewend ben. Maar ik ga mijn best doen. Oké. Ik ga namelijk penalties schieten met Zoet. Arjen staat dan op keep. We gaan 3 penalties nemen. De eerste is gewoon normaal, alleen Jeroen Zoet moet met zijn verkeerde been, want daar heeft het waarschijnlijk een veel harder schot. Okay. En daarna dan moet ik 5 keer opdrukken en Jeroen Zoet 10 keer en daarna schieten. En daarna moet ik 3 keer mijn pion draaien en Jeroen 5 keer en dan moet je schieten. Oké, is goed. Maar laten we beginnen. Okay. Yes. Yes. Ik heb nu 1 gescoord.
Je hebt inmiddels even wat verwarming aangetrokken. Ik moet met links, hè? Ja. Oké. Nou, daar gaan we. Jeroen Soet heeft ook echt gescoord. En nu gaan we naar het tweede, namelijk opdrukken. Ik moet eerst 5 keer opdrukken. 1, 2, 3, 4, 5. Keek ik eruit? Ik heb niet gescoord, dus ik heb nog steeds 1 doelpunt. En nou moet ik hoeveel keer opdrukken? 10. Moet ik direct schieten? Ja. Jeroen Soet heeft nog 1 gescoord, dus hij staat nu op 2. En we moeten nog 1 keer, dat is namelijk ronddraaien. 1, 2, 3, 4, 5. Eerst ronddraaien. Hoeveel keer? 10. 10? Ja, want ik moet 10 rondjes? Wauw. Oké. 1, 2, 3, 4, 5, 6, oh, nou al op. 7, 8, 9, wow. 10. En meteen schieten. Oké. Okay. Ik val, ik kan niet eens schieten, joh. Wow. Jeroen Soet heeft niet gescoord, maar ik heb er 1 gescoord en Jeroen Soet 2, dus hij heeft nog steeds gewonnen. Dus hij heeft het eerste onderdeel gewonnen. Gefeliciteerd. Maar we moeten nog het tweede onderdeel en daar gaan we nu naartoe. Yes. We gaan nu het tweede onderdeel doen, namelijk lijndribbel. Maar we gaan steeds verschillende onderdelen doen en ik ga het nu kort voordoen. Ja, je begint eigenlijk hier. Yes. En dan moet je eerst dribbelen daar doorheen. Tussen de pionnetjes door. Ja, en dan weer terug dribbelen. Ja. En dan moet je ook nog om de gele pion heen? Nee, nee, dat hoeft niet. Okay. En dan als je terug bent, leg je de bal tussen je benen. Ja. En dan moet je zo snel mogelijk. Daar ga je zeg maar zo vooruit lopen. Ook tussen de pionnen door? Nee, dat hoeft niet. Alleen de eerste keer is tussen de pionnen door? Ja. Oh. En dan heb je wasbak, iedereen. Ja. En dan moet je alle spullen uit de wasmand pakken en aandoen. Aandoen? Oh, oké. Okay. Jouw keuze aan heeft geen voordeel. Oké. Okay. Probeer het vooruit af te lopen. Ja, oké, okay, we gaan het even proberen. Dat mag. Oh, pas op, camera, man. Weer 1 go. Nee! Ja, shit. Ik heb gisteren kangeroevlees gegeten. Oh nee, ik ga wel door met het volgende. Oh, ik mag hier beginnen. Ja.
Zo, dit ziet er geweldig uit. En nu? Wat moeten we nu doen? Zo snel mogelijk klaar. Niet als eerder. Ja, dit is, dan moeten we terugkijken, denk ik. Of niet? Video referee aan de vastkant. Ja. Ik denk dat we gelijk spel hebben. Ik denk het ook. Ja. Oké. Goed zo. Ja. Bedankt. Graag gedaan. Goofie. We hebben nu het tweede onderdeel gedaan. Het is gelijk spel. Want we zagen niet wie eerder was. En wie als eerst namelijk alles aanhoudt, had gewonnen. En we hadden het tegelijkertijd aan. Dus we gaan nu één tegen... soort van 1 tegen 1 op een andere manier. We gaan nu een soort van 1 tegen 1 doen. Arjen gaat namelijk op goal. Ja. En dan staat Jeroen voor Arjen te verdedigen. Ja. En ik sta hier tussen de twee goaltjes. Ik moet proberen op dat goal te schieten. Maar jij moet hem afpakken. Of Arjen moet hem tegenhouden. En als ik gescoord heb, dan heb jij de bal. Moet jij proberen tussen die twee goaltjes te schieten. En als je dat hebt gedaan, heb je geen punt. Nee. Maar dan word jij aanvaller en ik verdediger. Okay. Dus alleen als je op het grote goal scoort, is het punt. Oké, goed. Ja, jij mag beginnen op het grote goal. Ja. Oh, wat een redding. Mag hij mee doen met mij, als ik hem inspeel? Nee, ja. Ja. Hey, ja. Laat je nu aan. Hé. Ze hebben grote benen. Ah, nu mag jij aanvallen. Oké. Okay. Maar jij hebt nog geen punt. Nee. Kom maar op, Wes. Dit doen we. Nee. Kijk of de keeper warm is. Ja, shit. Links, hè? Ja. Ja, daar heb ik door. Oh! Nee. Toch met rechts ook. Nee. Nou moet ik echt scoren, ik sta 2-0 achter. Dus. Yes. Hey. Ja, hoe is het? Geen goal. Nou mag jij weer scoren, hè? Ja. Heb je in de linkerbeen, hè? Ja. Oh! 3-0. 3-0? Ik had gescoord, hè? Oh ja, 3-1. Maar jij hebt wel gewonnen, hè? Goed zo. Ik denk dat we nou gelijk staan, of niet? Met de penalties heb ik gewonnen. Ja, en daar... Door het verkleden was het gelijk. En nou heb jij gewonnen. Dus... Goed, nou hebben we gelijk gespeeld. We hebben gelijk gespeeld. En de zon gaat schijnen, dus... Arjan, bedanken. Bedankt voor het keepen. Ja, Arjan, bedankt. Ja, bedankt. Graag gedaan. En ik heb nog een verrassing voor jou. Verrassing? Ik hou wel van een verrassing. Ik heb nog een verrassing voor jullie allebei. Dit is voor jou. Een kaartje van mij. Oh, en super lief. Ook voor jou. Top, dankjewel. En jij kan nog wel wat oefenen voor dit balletje. Oh, hey, dat vind ik leuk. Top. Dankjewel. Graag gedaan. En succes met alles. Bedankt. Dankjewel. Altijd als ik met iemand gebatteld heb, nodig diegene een andere bekende Nederlander uit. Dus heb jij in. Dus jij mag nu een andere bekende Nederlander
Ik heb wel een teamgenoot, die kan ook wel heel goed dribbelen en goed voetballen. Dus Mauro, bij deze, ik daag je uit om te battelen. Heel erg bedankt. Oké, dat is goed. Ik ben net klaar met de battle. Ik heb zelfs bijna altijd een winactie. Dit keer heb ik een rebounder. Al heel erg bedankt Arjen. Alsjeblieft. De naam is keeperhandschoenen.nl. Als jullie deze rebounder willen winnen, abonneer dan op mijn kanaal. En op keeperhandschoenen.nl abonneren op YouTube en volg op Instagram. Laat een blauw duimpje achter. Ja, stop. Als jullie deze video leuk vonden, vergeet natuurlijk geen blauw duimpje omhoog te doen. En natuurlijk te abonneren. Doei!